Welkom bij een nieuwe review. Het is tijd voor een nieuw bier van Brouwerij Leegwater. Dit bier kreeg ik echt al ongelooflijk lang geleden. Er kwam van alles tussendoor. Verhuizing, verbouwing, klussen, nieuwe baan. You know the drill. Maar uiteindelijk gaan we dan toch nog dit bier reviewen. Er komt ook nog een bier aan van Brouwerij Leegwater. Die gaat ook gereviewd worden uiteraard. Duurt allemaal even wat langer. En we hebben het hier over een blond bier. De Beemsterboezem. Met het welbekende label eigenlijk. De kaart. Met nu een ander kleurtje. Een 5% blond bier. Ik review ze eigenlijk bijna nooit, blondieren. Drink ze wel eens. Vind het prima bieren eigenlijk. Blondier is eigenlijk een van de stijlen waar het bij mij allemaal mee begonnen is. Binnen de craftbeer, speciaal bierwereld, hoe je het ook wil noemen. En daarom is dit wel eens leuk om dit weer eens te gaan reviewen. Ik zal even lezen wat erop staat. Gebrouwen in het land van de Leegwater. Een blond bier met een hart van goud. Vriendelijk, fris, licht zoet. Met toetsen van honing, meloen en abrikoos. De ingrediënten zijn water, gerstemout, tarwemout, hop en gist. Het is een bier van hoge gisting. Bevat gluten. En de hops, die staan er ook op. Echt heel leuk. Ik hou ervan. Saas, Magnum, Humellen en Citra. Ontwikkeld door Brouwerij Leegwater. Een gebrouwen bij Brouwerij Hoop in Zaandijk. Wat kan ik er meer over vertellen? Laat onderaan de video even weten wat je van Brouwerij Leegwater vindt. Ik vind het echt een hele leuke brouwerij met hele toegankelijke bieren. Springen niet heel erg uit de band. Mag wat mij betreft ietsje meer. Maar dat is mijn persoonlijke mening. Maar het zijn echt hele laagdrempelige bieren. En bieren voor een groot publiek. Wat natuurlijk heel slim is. We gaan hem even in een glas zetten. Kijken wat hij doet. Het schijnt een hele mooie lichtgele kleur. Kleine schuimkraag. Zo ziet het een beetje uit. Hij is echt zo helder als ik weet wat. Met een hele kleine witte schuimkraag. Geen idee wat er gebeurt als ik alles in het glas ga gieten. Of die dan nog ietsje troebeler gaat worden. Misschien wel. Het zou zomaar kunnen natuurlijk. Maar zo ziet het er dus uit. Heel netjes. We gaan even naar het neus. Ja, alles is heel lichtjes. Heel subtiel. Het is geen fruitbommetje wat je ruikt. Wat citrus. Die koos haal ik er niet heel erg uit. Maar echt heel lichtjes citrus. En dat is het eigenlijk wel. We gaan hem gewoon even proeven. Brouwerij Leegwater, proost. Deze video wordt ook mede mogelijk door hen gemaakt. Dus bij deze. Dankjewel. In de smaak komt hij echt wel meer naar boven, die abrikoos. Maar het is allemaal heel subtiel, heel super doordrinkbaar. Dit is echt een lekker terrasbiertje. Zometeen als het eindelijk weer eens een keer... als het eindelijk weer eens een keer mag, want het mag eigenlijk allemaal weer. Ik bedoel, als het eindelijk eens een keer lente gaat worden, want ik ben echt helemaal klaar met die winter. Ik weet niet hoe jullie daarover denken. Ik ben geen fan van winter. Nee. Kom maar op met die lente. Ik hou ervan, dan kunnen we weer lekker naar buiten een beetje. Lekker op het terras gaan zitten en dan is dit echt, echt lekker. Mooi klein zoetje, heel lichtjes
iets aan koolzuur, prikkelt mooi op je tong. Ja, deze, je drinkt dit echt zo weg. Dit is echt, ja, echt een schoolvoorbeeld van hoe een blond bier wil zijn. Vaak bij die Belgische is die iets meer in de koolzuur. Dat heeft deze dan niet. Deze is heel subtiel. Alles is echt subtiel en drinkt super lekker weg. Ja, ik vind hem echt lekker. Ja, echt lekker. We kunnen even kijken wat er gebeurt als ze de rest erin gaan gieten. Die dan ietsje troebeler wordt. Kijk, hij is ietsje troebeler geworden. Het is niet heel erg veel. Smaak verandert echt minimaal. Wordt ietsje. Maar het is echt te verwaarlozen. Echt leuk bier weer van Brouwerij Leegwater. Zoals ik zei, laat onderaan de video even weten wat je ervan vindt. Van de brouwerij en van het bier. Ik heb er eigenlijk niet zoveel meer over te zeggen dan dit. Ja, het is een keer eens wat anders dan een blubber dikke jetser of een dik fruitbommetje. Dit is ook echt gewoon lekker. Prima bier. Wil je de score weten, ga even naar Untappd. Ik heb eigenlijk niks meer te over te vertellen eigenlijk. Dit was hem weer voor deze review. Ik zou zeggen proost. En tot de volgende keer. Cheers.